baksteen wordt gemaakt van klei. Waar rivieren stromen, vinden we die klei. De rivieren zetten iedere dag weer verse klei af. Daarmee vult de natuur automatisch aan wat mensenhanden weghalen. Wetenschappelijk onderzoek heeft aangetoond dat klei daarmee een vernieuwbare, dus duurzame grondstof is. De Nederlandse baksteenindustrie wint de rivierklei op een verantwoorde methode. Door de speciale manier van ontkleien ontstaat nieuwe natuur en neemt de biodiversiteit toe. Water, dieren en planten krijgen de ruimte en nieuwe natuur ontwikkelt zich. De methode is in goed overleg met het Wereld Natuurfonds ontwikkeld. Samen zorgen we voor natuurontwikkeling op haar best. De Nederlandse baksteenindustrie produceert in circa 35 fabrieken jaarlijks zo'n 1,2 miljard bakstenen. Genoeg voor de vele toepassingen in woningen, kantoren, straten en pleinen in ons land. Baksteen kent eindeloos veel vormen, afmetingen, kleuren en structuren. De gewonnen klei wordt nauwkeurig onderzocht op geschiktheid. De samenstelling van de klei bepaalt namelijk wat de eigenschappen van de baksteen zijn en hoe die er straks uitziet. Klei met veel ijzer zorgt bijvoorbeeld voor rode bakstenen. Overheerst de kalk, dan krijg je gele stenen. Door de verschillende kleisoorten te mengen, zijn er honderden kleurenvariaties mogelijk. Na winning wordt de klei op het fabrieksterrein opgeslagen in een kleidepot. Deze wordt in horizontale lagen zorgvuldig opgebouwd. Door verticaal af te graven, mengt de klei zich en krijgt de klei de gewenste samenstelling. Hierdoor ontstaat een juiste receptuur die regelmatig wordt gecontroleerd. Het productieproces kan nu beginnen. Eerst haalt een elektromagneet alle metaaldelen uit de klei. Daarna wordt die voorbewerkt. Vaak wordt water of stoom toegevoegd en er kan ook zand, lava, kalk of bijvoorbeeld mangaanoxide worden bijgemengd voor de juiste receptuur. In de kleirasp wordt de klei fijn gekneed en door de zeefplaat naar buiten geperst. Een belangrijke bewerking. Want de klei moet homogeen worden om een goede kwaliteit baksteen te krijgen. De klei is nu klaar om gevormd te worden. Dat kan op drie manieren. Bij de vormbakmethode worden bezande vormbakken gevuld met klei. Vervolgens wordt de klei in de vormbakken gedrukt met een persblok. De overtollige klei wordt afgestreken en de vormbakken gekeerd en gelost. Bij de strengpersmethode drukt een persschroef de klei als een lange cake door de persmond naar buiten. De kleicake heeft dan precies de grootte van een steen en hoeft alleen nog maar in plakken van de juiste dikte te worden gesneden. Strengpersstenen hebben dan ook een strakke vorm. Desgewenst kan het normaal gladde oppervlak worden bezand of met een roller van een structuur worden voorzien. Bij de machinale handvormmethode werpt de machine kant-en-klare van tevoren bezande kleibollen in de vorm. Overtollige klei wordt afgestreken. Deze op het oog wat ruwere methode zorgt voor een steen met bezand oppervlak en een grillige nerf. De gevormde stenen gaan naar de volgende fase in het productieproces, het drogen. Dit is nodig om vrijwel al het water uit de steen te laten verdampen. Het drogen gebeurt in droogkamers of droogtunnels. De stenen moeten heel geleidelijk 2 tot 4 dagen drogen. Voordat de gedroogde stenen op ovenwagens de oven ingaan, worden ze eerst door zetmachines gestapeld tot zogenaamde ovenpakketten. Dit kunnen al de pakketten zijn zoals ze later naar de bouwplaats gaan. In de baksteenindustrie wordt gebruik gemaakt van geavanceerde tunnelovens. In deze ultramoderne ovens vindt een haarscherp aangestuurd en uiterst energie-efficiënt bakproces plaats. De stenen gaan op de ovenwagens letterlijk door het vuur. De klei wordt hier definitief omgezet tot een stabiel keramisch product. De baksteenindustrie heeft veel aandacht voor het milieu en is permanent bezig de energie-efficiëntie te verbeteren.
Bijna alle ovens worden gestookt op het schone aardgas. Vrijkomende warmte wordt hergebruikt om de stenen te drogen. Rookgassen worden gezuiverd door een rookgasinstallatie. Spoelwater, overtollige klei, zand en gebroken stenen kunnen allemaal hergebruikt worden in het productieproces. De baksteenproductie is een van A tot Z gecontroleerd proces. Van de samenstelling van de grondstoffen, het meten van het watergehalte, het droog- en bakproces tot de opslag. Alles gebeurt inzichtelijk, beheerst en grotendeels geautomatiseerd. De gebakken stenen worden opgeslagen op het zogenaamde tasveld. Van hieruit gaan ze als hanteerbare pakketten naar de bouwplaats of de stratenmaker. Natuurlijk wordt er rekening gehouden met de wensen van de afnemers. Zo kunnen de pallets omsnoerd in hoezen of met kunststoffolie op de plaats van bestemming worden afgeleverd. Nederlandse bakstenen voldoen aan hoge kwaliteitseisen en hebben een COMO-certificaat. Overeenkomstig nationale en Europese standaarden worden de stenen streng gecontroleerd op gewicht, maatvastheid, wateropnamecapaciteit, vorstbestendigheid, chemische samenstelling en sterkte. Iedere klant heeft de zekerheid van een duurzaam en CE-gemarkeerd kwaliteitsproduct. Veel steenfabrieken liggen aan de grote rivieren. Daardoor is het uitstekend mogelijk om ook scheepsvervoer in te zetten voor transport van klei en grote steenpartijen. Dat werkt efficiënter, scheelt heel veel vrachtwagens op de weg en is dus beter voor het milieu. Straten, pleinen, woningen, winkels, kantoren. Er is door de eeuwen heen heel veel gebeurd met de baksteen sinds de eerste introductie door de oude Romeinen. Wat is gebleven is de duurzaamheid van baksteen. De baksteen is veilig, beschermt ons tegen wind, zon en regen, tegen geluid en soms zelfs tegen indringers. Het is brandveilig en vandaalbestendig. Maar bovenal is baksteen natuurlijk ook gewoon mooi.